Goedemorgen, daar zijn we weer. Dag 11. Lekker thee. Deze beauty van Winnie Mistletoe. Deze. Oh, ik vind die mooi. Van Wendy. En deze van Ushidita. Ook prachtig. Lekker geurkaarsje. Maar die ga ik zo niet aansteken. Ik moet straks werken. Dus die bewaar ik voor vanmiddag als ik thuis ben. Tot later! Goedemorgen. Ik mag vandaag werken, dus ik ben in de salon, in mijn eigen salon. Ik deel deze ruimte met mijn collega. Wij kunnen ook duo behandelingen doen. Er staan twee stoelen. Mijn stoel is nu gereed voor een massage die ik zo ga doen. En daarna een gezichtsbehandeling, dus dan moet ik even switchen. Maar dit is de salon. Hier probeer ik mijn werk te doen. Ik werk dus niet meer bij de salon in Westerbork. Ik wil me hier helemaal op focussen, dus ja. En we zijn er heel erg trots op natuurlijk dat we dit hebben. Ja, ik heb eigenlijk verder nu niet zoveel te melden. Ik moet nog wat dingetjes klaarzetten en dan kan ik gaan beginnen. Ik heb er zin in. Goedenavond. Kort stukje. Ik ga zo uploaden. Ik ben hartstikke moe vandaag gewerkt. En ik heb eigenlijk ook niet zoveel te melden. Maar ik heb wel hele mooie post vandaag. En dat wil ik even laten zien. Ondanks dat je eigenlijk niet de kleuren zo goed kan zien op het moment. Maar goed, ik wil hem straks gelijk even netjes opruimen. Dus nu even laten zien. Ik heb van Olivia en Oliver besteld. Deze mooie sokset. En hij heet Cozy Christmas. Toen ze 1 december de update had, heb ik hem gemist. Omdat ik was uit eten met mijn gezin. Dus ja, ik kon niet klikken. Maar heeft ze nog een update gedaan. En toen was ik er wel bij. En kon ik deze dus scoren. Ik ben er heel erg blij mee. Ik weet niet wat het is de laatste tijd, maar in 1 keer wil ik alle kerstwollen kopen. Geen idee. Het hele jaar koop ik bijna niks. En in 1 keer koop ik alle kerstwolletjes. Heel raar. Ja, nou ja, dat was het eigenlijk weer voor vanavond. Morgen mag ik weer werken. Dus daar kijk ik wel naar uit. En ja, verder staat er niet zoveel meer op het programma, omdat ik moet werken. Dus ik weet niet wat de dag morgen allemaal gaat brengen. We zien het morgen wel weer. Fijne avond. Doeg!